Goedenavond, zaterdag 9 juli alweer. Welkom. Straks het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws, maar eerst het Zeeuwse nieuws van vandaag. Het gebeurde buiten het zicht en bijna geruisloos. De passage van het containerschip MSC Diletta op weg naar Antwerpen. Maar toch was de tocht over de Westerschelde bijzonder. Want nog nooit is er een schip richting Antwerpen gevaren dat zo diep stak als deze reus. Met een diepgang van 15,90 meter bleef het net binnen de mogelijkheden. Dat schepen dieper dan 16 meter niet zijn toegestaan op de Westerschelde. De passage van vandaag was dan ook een proef waarvan de haven van Antwerpen hoopt dat dit meer gaat voorkomen. Voor de zekerheid voeren er wel 2 sleepboten met het schip mee om in te kunnen grijpen als het misdreigde te gaan. Maar dat was niet nodig, want het schip kwam even na de middag probleemloos aan in de haven van Antwerpen. Ja, ik zou er een kunnen pakken. Ik wil het wel proberen. Nee, ze willen niet meewerken vandaag. Nee, ze lopen te snel. Het is helemaal te moeilijk om er een te pakken vandaag. Een slecht begin van de Open Imkerijdag, waar imkers op verschillende plaatsen in Zeeland aan meededen. Maar wees gerust, we laten imker Jeffrey Davids uit het Terneuzense buurtschap Poonhaven niet met 1 mislukte poging wegkomen. Davids is de enige Zeeuws-Vlaamse imker die zijn bijen vandaag laat zien. Kom allemaal met me mee, dan laat ik jullie de bijenstal zien. Een feestelijke dag, maar ook met een belangrijke boodschap. En met de honingbij, dat is de bij waar ik nu bij sta, daar gaat het goed mee. Omdat hij door de mensen vertroeteld en gekoesterd wordt vanwege de economische waarde. Maar met alle andere 349 bijensoorten in Zeeland gaat het hard bergafwaarts. Ja, en dat komt doordat de biodiversiteit in Zeeland langzaam maar zeker afneemt. Davids hoopt dat de imkerijdag bijdraagt aan het stoppen van dat gevaar. Maar gepassioneerd over zijn liefde voor de bijen vertellen is ook belangrijk. Er zijn ook wat mensen die zelf zijn gaan imkeren doordat ze bij ons op de imkerijdag zijn geweest. Dus het is het allemaal meer dan waard. Hier is er een volkje achter glas. En er loopt ook een koningin in met een gele stip. En ik moet even kijken, maar hier loopt de koningin met een gele stip. Het zou kunnen dat ik gestoken word door een van mijn eigen bijtjes. Dat overkomt me overigens regelmatig. Toch doet Jeffrey speciaal voor ons nog een tweede poging. En vinden ze dat erg om opgepakt te worden of niet? Als ik het heel voorzichtig doe, ja, ze zullen het niet leuk vinden. Maar ik doe het heel voorzichtig. En je ziet dat hij gewoon nog goed trappelt. Dus als ik hem zo loslaat, dan vliegt hij meteen weer weg. Tijdens het festival Onderstroom dit jaar is er een eerbetoon aan acteur Lex Maas. Het is wel leuk, vind ik hier, vind je? Jij wou dan naar Vlissingen op vakantie? Ik niet, dan moet je niet omdraaien. Als je het over het straatfestival, Festival Onderstroom hebt hier in Vlissingen, dan heb je het over Lex Maas wat mij betreft. Ik ging als klein kind altijd al mee met mijn ouders naar het festival. En daar kwam je altijd die gekke meneer tegen. Goedemiddag dames en heren, van harte welkom. Fijn dat u allemaal gekomen bent. Hij is voor mij zo iconisch voor het straatfestival. En ik dacht, wij moeten die man, die bekende Vlissinger, eren. Zeker nu die 20 jaar geleden veel te vroeg overleden is. Er komt een fototentoonstelling in de stad. In samenwerking met de ondernemers in de binnenstad kan je foto's zien van zijn optredens, van wie was Lex Maas. Want ik ken Lex Maas wel, maar ik merk ook dat heel veel mensen die wat jonger zijn of niet uit Vlissingen komen, zeggen wie was dat dan? En het is gewoon wel nog steeds een bekende Vlissinger. En dat merk je ook aan alle verhalen die we op Instagram, Facebook hebben opgehaald. En dat vraagt om een vervolg. De reacties nodigen uit om veel meer te doen dan alleen maar een paar foto's in de stad te hangen. Dat verdient deze artiest en de vele enthousiaste reacties die we hebben gehad verdienen ook gewoon een vervolg. Profvoetballer Jan-Paul van Hekken was heel even terug in zijn geliefde Arnhemuiden. Hij is er een paar weken tot rust gekomen na een slopend seizoen. Het was ook wel een lang seizoen met Jong Oranje erachteraan. Het was ook 18 dagen in totaal. En nee, Championship is een heel mooi, maar ook heel zwaar seizoen. Omdat je zoveel wedstrijden speelt en snel achter elkaar. Maar nee, ik heb er wel van genoten, maar het was ook wel even lekker om vakantie te hebben. Ondertussen heeft Van Hekken zich weer in Engeland gemeld. Na 2 jaar te zijn verhuurd wil de verdediger dit jaar zijn kans grijpen bij de club waar hij nog 1 jaar onder contract staat. Brighton en Hove Albion. Vorig jaar toen ik daar meetrainde was wel een weekje. Maar toen was het niveau wel echt hoog dat ik echt dacht zo, ik moet nog wel wat stappen maken.
Alleen nu heb ik natuurlijk wel echt een goed seizoen gedraaid en in Engels voetbal gewend. Dat scheelt ook wel veel. Dus ja, ik ben benieuwd hoe ik ervoor sta. Ze hebben gezegd, we willen je graag zien in de voorbereiding en hopelijk dat je kans krijgt. Mocht Van Hekken die kans ook grijpen, dan wacht hem een mooie eerste wedstrijd met een wel heel pittige tegenstander. Ja, de eerste wedstrijd is uit naar United. Dus het zou wat zijn. De droom mag altijd tegen Ronaldo uit op Old Trafford. Het zou een mooi duel zijn. Ja, nee, ja we gaan het wel zien, maar wat ik zeg, droom mag altijd en hopelijk gaan we er echt staan. Dat is wel het ultieme doel als kleine jongen. Natuurlijk, Championship is heel mooi. Alleen, ik zei altijd, ik wil in de Premier League voetballen als ik groot ben. En ik hoop dat het gaat gebeuren. Het was niet zo zonnig als gisteren, maar het viel allemaal nog wel mee. Zeker in de kustzone was er geregeld wat zon en landinwaarts was er iets meer bewolking. Maar het was zeker geen zwaar bewolkte dag en koud was het ook niet voor het gevoel. Wel speelde de wind een belangrijke rol. Die werd windkracht 4 tot 5 en bij vlagen windkracht 6. Dat zal geleidelijk gaan afnemen en vannacht blijft er windkracht 2 tot 3 over. Aan zee nog windkracht 4 bij minima van 11 tot 13 graden. Morgen moet je denken aan windkracht 2 tot 3 in de middag en maxima van 21 tot 23 graden. Het zal door die combinatie voor het idee een stuk warmer zijn. Er zijn ook meer zonnige perioden en aan de kust is het al overwegend zonnig. Maandag is het overal vrij zonnig tot zonnig en bij een zwakke tot matige oostenwind maakt de middagtemperatuur een sprong tot rond 23 graden. Daarna is het zomers warm met maxima in het algemeen op dinsdag en woensdag van 24 graden direct aan de kust tot 29 landinwaarts en bijvoorbeeld woensdag is 30 graden ook haalbaar. Tot zover deze Zeeland Nu. Straks ben ik nog bij u terug met Zeeland de Week. Dat is het overzicht van het Zeeuwse nieuws van die afgelopen week. Dus heel graag tot zometeen.